Ja. Hallo? Ja, hebben we nog een beetje zenderen of niet? Ik versta niet goed. Ik heb me de duurt van gisteravond uit elkaar. Hebben we een beetje zenderen? Kijk. Jongens, we gaan een paar liedjes voor je doen. Goed lekker met ons met. Dan kun je het hartstikke goed. Gooi maar erin. In mijn home en mijn kamer in een oude koekoekstad. Zo hier in Brugge, jaren mijn geheim. Maar tegen was de loren, dat dat bierskop gevonden. Het heeft maar hoe het niet, dan gaan we schijnbaar zijn. Maar jij wil er geholpen, zijn iedereen voor stil. Waar doet zo'n koekoekstukje in de kamer binnen? Ja, dat gaan we! En dan werd ze koekoek, dan komt het vleugel in de voeten. Koekoek, ik schijt zich hier, dan moet de om. Koekoek, nu nog andere de route, want door de geweld zit de gans zat ik op. En in de kwartier zijn alle wassen op de schekken. De kamer en de vliegjes als de gang voor de verschul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Dat alle weg zo gewoon zich iedereen zingt. Koekoek, en dan werd ze koekoek, dan geeft de vleugel en we vliegen. Het luchtje zoekt door heel het zich het ganse jokken. Kijk de voorstelling van 11 met een prins en een prinses. Dat vliegt achter de koekoek door de kamer heen. De dansleid is dan de boerenbroedspel en de rest. Het is einde op de snel, ik heb het zelf gezien. De wagens in de rondtocht, wat staat de herberie. En zelfs die van de vlechtbaan, die zijn van de partie. En dan werd ze koekoek, dan gaan we vleugel in de voeten. Koekoek, en schrijft zich ieder moeten om. Koekoek, nu nog andere de route. Wat door de geweld zich de gans zat ik op. En herinneren van die zijn al volwassen onder schekken. De kamer en de keuken als de gang voor de spul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Maar alles de goed zich iedereen zegt koekoek. En dan werd ze koekoek, dan geeft het vleugel en we vliegen. Het luchtje zoekt door heel het zich het ganse jokken. De ganse klikt zo in die koekoeksklok, maar die zal door het vleugel zoek. Ze werden 3 dagen lang mee opgehoord en ze gaan de polonaise door de voet. Ze gaan de polonaise door de voet. Koekoek, ja la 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 la. Koekoek, ja la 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 la. Koekoek, ja la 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 la. En in de kwartier zijn al volwassen op het schekken. De kamer en de keuken als de gang voor de spul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Tot alle mensen gewoon tegen iedereen zingt koekoek veel. En dan werd ze koekoek, dan geeft het vleugel en we vliegen. Het luchtje zit door heel het zich het ganse jokken nu. Ah, geweldig. Ik kreeg een verzoekje van een geprins hier. Alle prinsen en prinsessen. Het verzoek is om even de buurt op te komen. Laat alle prinsen en prinsessen naar boven komen. Ik zie erachter nog genoeg verre staan. Klunkers, die zie ik niet allemaal, maar er zullen er vast wel niet voor rondlopen. Die wil ik allemaal naar boven hebben, ook de van de ulen daarachter. Ook de van de ulen daarachter. Dus voorzichtig wil komen. Ja, het wordt aangekondigd. Gisteren waren we nog een landgraaf. Dat is wel een bel van ons ook gebleven. Maar vandaag weer hier. En gisteren waren we dan met de echo. Misschien heb je hem gezien, misschien wordt je live erbij. We moeten dat ene keer even oefenen, want je moet natuurlijk heel metgillen. Het gaat zwaar. We gingen naar de 20 weken echo. Echo! Hoe gaat dat nog? We gingen naar de 20 weken echo. Ja, oh. Ja, dat lukt wel. Hoe is het weer vergeten? Wat een echo. Hoi, wat gaan we? We gingen naar de 20 weken echo. Een jasje iets rond die ons verwacht. En nu is naar de 20 weken echo. Dat extra is gekocht door het geslacht. Maar die kunst die herders toen verlost.
de eigen wisten dat het komt. Hebben we nu op de dans gekend met z'n allen? Dit, voor ene was de lorenschijk. Ik hoef je lang te kijken, nee, ik zie het trek. Dit, voor ene was de lorenschijk. Dan bliek je niet te kloppen, dan schiet je mij maar lek. Nu kijk eens zo de nek op, de is er zo de nek. Maar toch zien we aan de schietje dat er schliep op zit. Dit, voor ene was de lorenschijk. Alleen is dus een humor en gebrek. Wat worden ze weer geschrokken van de echo? Ja. Weer zoten met de handjes in het hoofd. De gun voor de gun voor. Wat met de resultaat van zo'n echo? Wie maakt ze dan de kinderkamer klaar? Want die kleuren blauwe post zit te gebeuren. Dus weet ze wat, we maken alles. We maken alles wat geluk. Oh. Dit, het einde was de lorenschijk. Ik hoef je lang te kijken, nee, ik zie het trek. Dit, het einde was de lorenschijk. En wie je niet te kloppen, dan schiet je niet maar lek. Nu kijk eens zo de nek op, de is er zo de nek. Maar toch zien we aan een schietje dat misschien nog zit. Dit, het einde was de lorenschijk. Alleen is dus een humor geen gebrek. Ons kindjes ook al gauw het leven sleep. Maar buiken dat voor alles wat er ligt. Dat is de eerste rol is hij schiet. Want nu zaten we een zoetel en zien mee. Buurten met z'n allen voor zwaaien. Dit, mijn einde was de lorenschijk. Ik hoef je dan te kijken, nee, ik zie het trek. Dit, mijn einde was de lorenschijk. Alleen is dus een humor geen gebrek. Dit, mijn einde was de lorenschijk. Ik hoef je lang te kijken, nee, ik zie het trek. Dit, mijn einde was de lorenschijk. En wie kreeg te kloppen, dan schiet je mij maar lek. Nu kies al de nek op, de is er zo de nek. Maar toch zien we aan het schietje dat misschien nog zit. Dit, mijn einde was de lorenschijk. Alleen is dus een humor geen gebrek. Alleen is dus een humor geen gebrek. Het is geweldig hier. Heerlijk.